Vrouw Grietje Bauma is 82 jaar en woont in zorgcentrum Bruggelenkamp op de Westereen. Ze is oesa Friesk en wil vanzelfs graag dat jongelui die het haar verzorgen het Friesk verstaan. Of liever nog, praten. Ik praat zelf altijd Fries en als ze net Fries kennen, dan probeer ik het haar wel zo duidelijk te maken dat ze mijn Fries verstaan kennen. Want ik vind het wel heel belangrijk dat ze me goed verstaan, want ik ken het beste in het Fries uitdrukken. Ook vrouw Bauma verneemt dat het minder wordt met het Fries bij de jonge lichting. En daar is ze net blijd mee. Dat vind ik wel wat vervelend, want ik denk, hoe maak ik dit nou ha? Dan wil ik toch wel graag dat ze me wel goed begrijpen. Bij de Frieske mbo-instellings is het verhaal van vrouw Bauma en een protte oorenouderen goed teruggekomen. Meer Friesk voor opleidings die er in de praktijk een soort mee te krijgen hebben. Bij Zorg en Wolwezen stiert daarom van september al het karvak Friesk op de lijst. 240 uur Friesk in een hele tijd. En daar dan examen in dwaan. Dat moet helpen. Er moet dus ook een behoorlijk pakket voor komen om te zorgen dat wat ze dan leren ik aansluit bij de praktijk. Maar ik inhoudelijk een aardig programma wordt. Bij het lezen gaat, het gaat over schreeuwen, het gaat over luisteren, het gaat over gespreksvoeren. En dan koppelen aan de beroepspraktijk. De jeugd die op de ROC Friese Poort de opleiding Verzorgende IG volgt, begrijpt aan de ene kant de noodzaak van het Fries verstaan en eventueel praten voor haar werk. De reacties op het keuzevak Friesk zijn wisselend. Nou, ik had er vorig jaar een examen in dien. Dus, en ik ben zelf Fries, dus dan vind ik dat gewoon wel leuk om te doen. Het zou kunnen, maar ik zou het niet doen. Ik weet niet. Het is niet echt mijn ding, denk ik. Maar als het handig is van die werkletter? Ja, dat zou je het misschien toch wel moeten overwegen. Vrouw Bauma is innomen met de Frieske impuls op de mbo-squalen. En de band, die kennen echt nog wel wat Fries praten, hier. Je begint altijd Nederlands te praten. En dan begin ik in Fries en dan kennen ze wel Fries.